Wat heb je hem nou precies leerd? Wat archeologie is. Voor de rest weet ik het net. Eén keer geen docent voor de klasse, maar een spreker die het vertelt over het beroep archeologie. Isa Klein laat zien dat geschiedenis meer als een klaslokaal is. De leerlingen van HAVO Fjouwer van de Dalton College kregen de gastspreker waanzinnig te mogen bezitten en moesten nieuwsgierige opdrachten uitvoeren. We moeten de telefoons van oud naar nij lezen. En wij denken dat het dit is. Ik denk dat alle klaptelefoons achter de krom waren. Nou, we zijn nu bezig met, om te onderzoeken uit welk jaar deze speerpunten bijlen komen. En dan moeten we van de oudste naar nieuwste leggen in volgorde. Isa Klein is archeologiestudent en joeg waasje voor het eerst een gastles. Hij is van doel om dit in de toekomst vaker te doen, want hij vertelt graag hoe zijn passie voor dit werk. Ja, ik vond geschiedenis als vak op de middelbare school heel erg leuk. En ik wilde eigenlijk wel iets praktisch doen. En archeologie vind ik de geweldige combinatie tussen lekker buiten aan het werk en onderzoek doen naar het verleden. De leerlingen vieren de komende weken een praktische opdracht geschiedenis moet je aanraken uit. Bij deze opdracht jaat onder andere deze gastles. Het doel van de opdracht is om de leerlingen beeld te gaan van zowel de mondiale en regionale geschiedenis in de periode van de prehistorie tot en met de middeleeuwen. Bij geschiedenis heet heel vaak over ver weg, maar hier is ook heel veel gebeurd. En daarnaast, geschiedenis is vaak zo'n vak van, ja, wat hebben we er later nou aan? Nou, geschiedenisleraar worden, dat willen we ook niet allemaal. Maar archeologie is ook een heel mooi vak om met aan de slag te gaan. Dus vandaar deze gastles om daar wat meer duidelijkheid over te geven. Ja, ik vind het wel heel interessant. Ja? Ja, ik vind het wel leuk we zien allemaal even hoe die dat al heeft verteld. Ja, ik vind het wel interessant en ik wil dat hij hier staat voor de klas wat te staan. Is dit leuker dan de normale les? Ja, dat wel. Het is een keer wat oors, zo het zo is. Niks persoonlijks, maar ja, op zich van mij ik wil een leuk lesje aan, maar het is een keer wat anders.